Hallo, kidoki allemaal. Even de camera een beetje naar beneden doen. Dat is misschien weer too much, zo ongeveer. Ik wil je heel erg welkom heten bij deze nieuwe video. Ik heb vandaag heel veel zin in deze video. Eigenlijk altijd, want anders film je niet. Ik heb namelijk de adventskalender van Knijp met je te unboxen. Hoezee. Ik ben helemaal fan van Knijp. Knijp is ook heel erg vertegenwoordigd op mijn kanaal. Zowel in opgemaakt video's als in favoriete video's en shoplogs. Ik neem altijd een hele zwerk mee uit Duitsland. Je ziet ze geregeld voorbij komen op mijn kanaal. En dan vooral de Gute Nacht lijn of de Good Night lijn heet die in Nederland. In Duitsland Gute Night. Grappig dat wij dan de Engelse term aanhouden en denk, noem het bij ons de Goede Nachtlijn. Die geurlijn vind ik helemaal geweldig. En ze hebben bij de DM in Duitsland de adventskalender van Knijp. Helemaal benieuwd naar. Achterop staat alles wat erin zit. Maar dat ga ik niet te veel in detail overtreden. In de beschrijving zet ik waar die te koop is. Ik heb hem online besteld en naar een filiaal laten verschepen. Net over de grens en dan ben ik op gaan halen. Maar je kunt volgens mij... Ik weet niet of hij in Nederland te koop gaat zijn. Maar volgens mij komt hij ook wel in de fysieke filialen van DM te koop. Ik zou zeggen, laten we gewoon gaan beginnen. We beginnen uiteraard, hoe cliché, bij vakje 1. Oh, dan moet ik wel vakje 1 openen en niet vakje 2. Goodbye Stress vind ik ook een hele lekkere geur. En wat ben jij dan? Een handcreme? Oh nee, een douchegel. Ik moet ook even heel kritisch kijken van wat ga ik houden en wat ga ik doneren aan het Blijf van mijn Lijfhuis. Want daar doneer ik altijd veel van de kalenders van. En wat ga ik weggeven? En ik wil ook een setje maken om spullen te verkopen. Maar deze geur vind ik heel erg lekker. Ik ga hem niet gebruiken nu, maar... Ook wel lekker voor als je verkouden bent. En volgens mij heb ik er zelfs nog een badschuim van. Maar dit is een hele lekkere geur. Nummertje 2. Dan de olie. Oh, deze vind ik ook lekker. De Tiefen Entspannung. De diepe ontspanning. Vind ik minder lekker dan de Gute Nachtlijn. Maar alsnog heel erg lekker. Even ruiken hoor. Ja, deze is ook zo lekker. Hij ruikt eigenlijk totaal anders, maar ook wel heel erg ontspannend. Patchouli ruik ik er zeker in, staat erop. En sandalhols. Ik ben niet zo goed in Duits, maar deze ga ik lekker om mijn badrand zetten. En lekker misschien vanavond wel al gebruiken. Nummertje 3. Het is een beetje lastig om alles zo te laten zien. Dus ik ben bang dat ik dadelijk toch overstap op het uitvakje en dan laat zien. Aroma Pflegedusche Seifrei. Verrukt. Und glücklich. Glücksklei. En appel en sinaasappel, denk ik. En dan weet ik eigenlijk nog niet eens wat het is. Ik heb de geuren opgelezen. Maar het is een... Oh, Aroma Pflegedusche. Dus ook een douchegel. Dus we hebben twee lekkere douchegels. En deze moet ik ook even ruiken hoor. Even geuren. Ja, oh, die ruikt lekker. Nog een keer. Oh, die ruikt heel lekker. Inderdaad, sinaasappel. En wat die geluksklei dan inhoudt, waar die naar zo moet geuren, weet ik niet. Maar het ruikt lekker. Nummertje 4. Even kijken hoor. Ik ga het heel even zo doen, want anders dan ben ik echt... Aan het einde van de dag heb ik geen polsen meer over. Essence Pure. Badenessence. Dus ook een soort badolie of zo, denk ik dan. En zou die dan net zo lekker ruiken als die sinaasappelgeur? Of is het een andere geur? Weet je waar dit naar ruikt? Naar vroeger, naar jeugdsentiment. Mijn moeder had ook wat van die badolies. En die had ze dan op de badrand staan. En dan deed ik dan stiekem, dan deed ze een klein beetje in het water. En als ze dan niet keek, deed ik er stiekem wel meer bij. Dat is deze. En die waren ook altijd van Knijp. En mijn moeder deed dan altijd alsof ze dat niet zag, weet je wel. Want die zag de heus wel, maar goed. En dan vond ik het ook leuk een beetje te spelen met die kleuren. En dan ging ik toverdrankjes maken. En weet ik van, nou ja, veel te uitgebreid. Maar dat is echt gewoon deze. Die geur. Ik rook hem en ik denk zo, dat is die geur. Jeugdsentiment. En die moet ik ook gewoon zelf houden. Sorry. Nummertje 5. December. Dat is een groot vakje. Oh, dit vind ik ook een hele lekkere geur. Korappelmilch. Oh, deze geur vind ik ook echt heel erg lekker. Dit is ook een beetje een cliché knijpgeur. Zeg maar, als je aan knijp denkt, dan denk je aan een paardengeur. Dan denk ik aan dit en aan die oranje badolie van net. Ja, oh.
Ik heb er volgens mij van deze zelfs gewoon een grote pot gehad. En die vond ik heel erg lekker. Ja, leuk. Volgens mij zit er, dat bevestigt het stukje tot nu toe ook wel voornamelijk minis in. En hij kost toch rond de 50, 60 euro. En dan denk ik van, dat had wat mij betreft dan ook wel een groot product in mogen. Maar ik weet niet, misschien zat dat erin. Maar als ik de vakjes zo zie, denk ik van niet. Nummertje 6 alweer. Oh, dit is mijn van. Dit is de, als je denkt van, waar heeft het het over deze geur? En dit is een badolie of een huidolie. Moet ik even kijken hoor. Dat zie ik niet zo. Een badolie. En ik heb deze in het groot, maar deze ga ik ook zeker gebruiken. Ik had deze trouwens ook mee naar Amerika. Volgens mij in het klein. En hij is heel erg fijn. Nummertje 7. Ik ga weer een dappere poging wagen om onder mijn handen te vertillen. Om het te vertillen. Wat is het? Ik denk weer iets van een olietje of zo. Zouden er alleen... Ik wil niet op de achterkant kijken. Alleen badolies in zitten of ook huidolies. Dit is ook een badolie of een badspul. Rozemarijn en menthol sport erholum. Of zoiets dergelijks. En ik weet dus ook niet van al deze geuren of het in het vaste assortiment zit. Of dat speciaal voor de kalenders. Oh, die ruikt ook lekker. Heel anders dan ik verwacht had. Ik had hem wat frisser verwacht. Maar hij is inderdaad fris, maar er zit ook iets zoets doorheen. Ben benieuwd. Ja, van deze dingen ga ik toch het meeste zelf houden. Want dat vind ik gewoon super leuk. Nummertje 8. Dat is een groot vakje. Maar ik had gezien dat er ook zakjes in zaten. Dus dit is een groot vakje. Ja, dit is een zakje. Ja, van de Goodbye Stress en dan de badkristallen. Deze heb je ook los in Duitsland. En misschien ook wel in Nederland, maar dat weet ik niet. En die vind ik ook altijd heel erg lekker. Inderdaad merk ik dat het mijn huid goed reinigt. Dat mijn huid het fijn vindt als het in een bad ligt met dit spul. En en ook gewoon een lekkere geur. Dus ja, deze zakjes zijn altijd heel erg leuk. Nummertje 9 alweer. Oh, die zit onderin. Oh, en dat is weer een douchegel, douchecreme idee. Lebensfreude. En daar staan, wat zijn dit? Maar liefjes of zo op? Hoe heet die bloemen? Maar liefjes toch? Ja, ik ben echt heel slecht in planten en bloemen. Want menselijk lichaam weet ik alles af. Dat de meeste kleine adertjes nog bij de Latijnse naam te noemen. Maar planten en bloemen ben ik niet zo goed in. Litsi, cubeba en citroenen. Gooi maar in mijn vet. Ik ruik gewoon puur citroen. Maar ik vind citroen wel heel erg lekker. Ik ruik die bloemen er ook niet echt in. Maar ja, ik hou gewoon van citrusvruchten. En ook ik had laatst een voetcreme met citrusvruchten. Ik vind dat gewoon heel erg tof en lekker. Dat is zelf persoonlijk, want niet iedereen vindt citrusgeuren lekker. Citrus is een beetje een hate or love, zou ik maar zeggen. Nummer 10, die zit bovenin. Wat ben jij? Ben jij dan een grote douche? Oh nee, een klein. Oh, dit is schattig. Dit is een klein badschuimpje. En deze heb ik toevallig bij mijn opgemaakt producten de grote versie van opgemaakt. Echt heel toevallig. Maar kijk dan wat een leuke verpakking. Ik denk dat ik hem ook gewoon ga bewaren voor als hij op is, dat ik hem gewoon weer kan vullen of zo om mee te nemen op vakantie. Dit is toch schattig, dit verkopen ze ook niet. Dit is echt speciaal voor de kalender. Kei leuk. Dat is ook zo Brabant, zeg. Kei leuk. Dat is helemaal geen goed Nederlands. Kwam ik laatst achter. Nummertje 11. Houtöl. Dat vind ik leuk, dat het niet alleen maar doucheolies en badolies zijn. Of alleen badolies tot nu toe. Maar ook houtöl. Grapefruit, olive en saflor. En ik heb op het moment best een droge huid. Dus ik kan dit soort dingen altijd wel gebruiken. Oh, dat ruikt lekker. Oh, dit ruikt lekker. Nou, ik had gezegd dat het lekker rookt, ja. Nou, ik zeg nog maar een keer. Dit ruikt lekker. Nee, weet je wat het doet? Het ruikt lekker. Zo flauw cliché. Oh, echt lekker. Sorry, zeg ik het weer een keer. Heel zacht, heel verzorgend of zo. En ik ruik, ja, ik ruik er ook de grapefruit in, maar niet op een overheersende manier.
Deze ga ik lekker gebruiken. Ik ben benieuwd of hij ook lekker mijn huid voedt zonder dat hij vet aanvoelt. Want dat vind ik wel vervelend als dat dan heel vet aanvoelt. Voelt ik ook een beetje op een droge olie, zou ik maar zeggen. Nummer 12. En die zit bovenaan. En dat is een voetencreme. Ik vind voetencreme altijd een beetje onzin. En ik gebruik het, ik zeg het heel vaak, ook gewoon om op te maken. Omdat ik denk van, alles wat je met een voetencreme doet, kun je ook met een gewone body lotion doen. Maar ik vind het wel leuk als ik het heb. Ik zou het nooit speciaal kopen, maar als ik het heb, gebruik ik het wel. Citroen, verbenen en avocadoboter. Nou, dat is voor mijn droge voetjes heel erg welkom. Ja, we gaan eens even ruiken hoe die ruikt. Ook heel erg, inderdaad, de avocado ruik ik erin. De citroencreme ruik ik, citroenverbena ruik ik er niet in. Maar hij ruikt heel verzorgend. Ik weet dat het heel gek klinkt, maar soms dan heb je producten die je denkt, dit ruikt heel sterk, dit zit zoveel parfum in, dat kan niet verzorgend zijn. Maar deze ruik ik, zeg maar, dat het verzorgend is. Ik weet niet of dat zo is. Er zit wel alcohol in. Maar ook jojobaolie en klei en avocadoolie, inderdaad. Nummertje 13, een groot vakje. En daar zit meestal in die grote vakjes zitten van die zakjes in. En dat was deze keer ook. En ik heb het gevoel dat deze niet gewoon te koop is. Dat het misschien wel weer een kalender exclusive is. Arnica. En hoe ruik jij Arnica? Geef eens antwoord. Joe. Normaal zit er zo'n geurtest, zo'n spiekgeur in, zou ik maar zeggen. Zou maar bedoel van die gaatjes die je kunt ruiken, maar dat is dit keer niet. Dus ik heb geen idee hoe Arnica ruikt, maar wel verwarmend en ontlastend. Nou, ik hoop niet dat ik ervan ga ontlasten, maar je snapt wel eens wat ik bedoel. Tenminste, niet in bad, laat ik dat tot een beetje een vieze bende. Maar ze bedoelen waarschijnlijk dat je ontspant en zo. Nummertje 14. En dat is weer een olie. Een olie. Rokenwol. Rukenwol. Teufelskrallen. Oh, ik zou willen dat ik wat beter Duits sprak. Ik spreek vrij goed. Eigenlijk heel bijna vloeiend Frans. Vrij goed Italiaans. Spaans versta ik heel goed. Maar Duits, ik krijg het er gewoon niet in. Toch zou ik willen dat ik dat wat beter sprak. Maar dit is wederom een badeessence. Oh, die ruikt sterk. Fuck van de pettenflat, die komt je neus binnen. Ik hoop dat ik hem lekker ga vinden. Misschien moet ik hem gewoon, ja, ik denk dat ik hem niet zo lekker vind eigenlijk. Ja, als hij wat verdund is. Hij ruikt vrij sterk, zeg maar zeggen. Dus, ja. Ik weet het niet, maar ik ga hem weggeven. Soms dan moet je dat gewoon doen, denken van misschien vind ik hem dan toch lekker. Nee, ik vind hem gewoon niet lekker ruiken. Mijn persoonlijke voorkeur heeft niks te maken met het product zelf. Nummertje 15 denk ik dat we dan zijn. Ja. Het is wederom een olietje. Een massageolie. Nou, nog iemand erbij die mij kan masseren. Dat denk ik dat ik dat niet in de kalender ga vinden. Want A, past het niet. Dat is het heel zielig als diegene die mij moet masseren in een klein vakje hebben gestopt. En B, denk ik dat hij al lang omgekomen is. Want de kalender ligt er al een week en heeft hij een week lang in eten en drinken gehad. Flauw allemaal. Maar goed, massageolie hadden we het over. Zanfte beroering. Yang yang. Ik kan dat niet lang, niet lang. Zoiets. Wat vond je van mijn variatie? Hij ruikt wel heel erg lekker. Maar ik ga hem weggeven. Nummertje 16. Dat is een langwerpig vakje. Oh, en dat is de douchebalsem die bij die body lotion hoort. En daar, ik vind het vooral lekker om te leren. Dat je er zeg maar eerst mee doucht en dan de body lotion gebruikt. En dan het liefst heb ik er dan nog een geurtje bij. Maar dat heeft, volgens mij is Knijp geen parfum wel. Ik weet niet. Maar voor droge en gevoelige huid. Mandelbluten. Ja, dezelfde dus. Leuk. Nummertje 17. Oeh, dat is een versie die ik niet ken. 3-in-1 Repair & Protect handcreme. 5 natuurlijke verzorgende oliën. En verflansigse, voedende, glycerine. Dit is dus een reparerende lijn. En volgens mij, ik ken deze helemaal niet. Dat wil niks zeggen hoor. Het kan best zijn dat Knijp hem dan toch in het assortiment heeft. Maar ik kan me niet heugen dat ik deze ooit in de winkels heb gezien. Dus die ga ik met heel veel liefde proberen. Mijn handen zijn zo droog op het moment. En ik weet niet waarom, want het is helemaal niet zo koud buiten.
Het lijkt ook niet alsof het daar iets mee te maken heeft. Ik weet niet alsof dat daar los van staat of zo. Nummertje 18. Dat is een klein vakje en ik denk dat het een olietje is of zo weer. Yes. Oh, dat is de Pflegeölbad. Dat is toch iets anders dan dat bad essence. Dan zal dit echt een olie zijn, zou ik maar zeggen. Pflegeöl, dus dat het echt verzorgt. Dus dan wordt je bad hier knijtervet van. Is eigenlijk de samenvatting van het verhaal. En van die andere zou gewoon een olie zijn zonder dat het een olie is. Klinkt wel raar, maar ik bedoel dat deze wat vetter is. Dat denk ik. En dat is diezelfde geur als body lotion en de douche gel. Nummertje 19. Dat is ook... Oh nee, dat is een of ander zakje. Ik ga het even... Oh, volgens mij zat die vorig jaar er ook in en vond ik hem toen heel erg fijn. Dat is de verwennende crème oil peeling Camilla en Argan. En volgens mij vond ik die toen heel erg fijn. Dat het echt een grove, lekkere scrub is en je echt bam je huid even kunt scrubben. En dat vind ik zelf heel erg prettig. Ja, dus deze ga ik ook met liefde lekker gebruiken. Nummertje 20, nog maar 4 vakjes. Oh, en dat is weer een handcreme. En dat is dezelfde substantie als die voetencreme. Dus dat is lekker. Dan kun je je hand op dezelfde manier ruiken als je voeten. Hoewel je natuurlijk je voeten ook kan insmeren met de handcreme en vice versa. Maar dat is dus de handcreme versie ervan. Ik moet even kijken, want ik heb nog best wel wat handcremes liggen. En misschien dat ik een van de twee dan wel weg ga geven. Dan wel in mijn weggeeftas voor het blijf van mijn lijfhuis ga doen. Maar van de voetencreme vond ik middag lekker ruiken. Dus dat zal van deze ook wel zijn. Nummertje 21. Dat is de huidolie die dus bij die gele lijn hoort. Waar ik dus al een douchegel van in de kalender had. Een body lotion en een badolie. Dan zit het natuurlijk een beetje dubbel op. Als je het vergelijkt met de... want je hebt natuurlijk al een body lotion. Maar ik vind hem alsnog... Ben ik er heel erg benieuwd naar, want dit is ook gewoon lekker om lekker even een keer als je huid heel droog is, gewoon even een keer goed mee op te peppen. Nummertje 22. Dat is wederom iets van een olieachtige. Oh, dat is de Bade Essence. Hadden we die niet al een keer? Volgens mij wel. Even kijken hoor. Of die dan niet toevallig... Ik zie hem hier toch niet liggen. Ik dacht dat dat het eerste vakje was. Oh nee, dat was die tiefenentspanning. Daar ben ik mee in de war. En hier hadden we een badkristal al van. Er zitten wel leuke diverse dingen in tot nu toe. En ook wel dingen dat ik denk van... volgens mij zijn deze niet in de winkel te kopen. Het is echt speciaal voor de kalender. Dus dat vind ik heel erg leuk. Nummertje 22. Of waren we al bij 23 zelfs? We waren al bij 23. Ik loop achter in mijn hoofd. Ah, en dat is van de Goodbye Stress de Corpor Lotion. De lichaamslotion, body lotion. Ja, deze ga ik echt weggeven. Dit heb ik gewoon te veel. En soms moet je kiezen of delen. Maar het is wel leuk dat die erin zit. En dat er ook van verschillende lijnen, zeg maar, meerdere producten in zitten. Dat je lekker kunt layeren ook. Dan hebben we het laatste vakje, nummer 24. Ik weet geen idee wat het is. Goed Nederlands. Ik heb geen idee van wat het is. Maar dit is de badekristallen Habdigliep. En dit is volgens mij wel in de winkel te koop. Ik had stiekem wel gehoopt voor het laatste vakje dat het dan iets was wat alleen in de kalender specifiek is. En ik ruik er ook niet doorheen hoe die ruikt. Maar de verpakking is ontzettend schattig. Wat staat erop? Frambozen en prijzelberen. Gooi maar aan het bed. Geen idee van. Wat vind ik van de kalender? Ik denk dat ik hem een beetje overpriced vind. Er zitten hele leuke dingen in. Maar als je bedenkt dat de kalender volgens mij rond de 50, 60 euro kost. En als je dan bedenkt dat je dus eigenlijk zeg maar 2 euro per product betaalt. Dan vind ik het een beetje overpriced. Ik had er graag een grote variant in gehad. Dan had ik het al anders gevonden. En weet je, deze zakjes kosten in de winkel 1 euro. En die zitten er 5 in. Volgens mij die bodyolies kosten ook maar 1 euro als je ze los moet kopen. Dus ik denk dat je er goedkoper uit bent als je
het allemaal los zou kopen. Wel, dit is natuurlijk wel kalenderspecifiek. En het is gewoon heel schattig en heel leuk. Maar de prijs had wel wat omlaag gemogen. Overal vind ik de kalender heel leuk. Helemaal niks mis mee, maar de prijs had iets lager gemogen. Leuke wisselende dingen, verschillende lijnen waar je toch mee kunt leren. Wat ik heel erg belangrijk vind. Doe er je voordeel mee. Kijk wat jij ervan vindt. Koop hem wel, koop hem niet. Laat vooral ook even jouw mening achter in de comments. Ben ik heel erg benieuwd naar. Ik wil je heel erg bedanken voor het kijken. En graag tot de volgende video. Dankjewel. Doei.